Hoe ga je op de eerste? Hier adjutanten. Stil is. Alle nieuwe Wouter van Velden. Jezus. Ik moet zeggen, een stuk op 8 niet meer, of niet? Niet, mensen, niet, maar ik kom eigenlijk ook goed kijken. Hoe ga je aanvult dat ik ook een handkrijg voor hoe ga je dan met adjutanten. Een barre tocht hebben we gehad. Omgerekend, die Blikse beer omgerekend in vaten. Zien we vanmiddag 8,5 vaat beer van 50 liter doorheen gekomen. Alleen maar op de inks die je altijd hebt als we naar velden gaan, om die een beetje onder controle te houden. En je merkt misschien ook aan die poten, het is niet van de kleppen maar gewoon van de inks. Met een bibberende stemband, mogen we velden, mogen we alsjeblieft ook die worst komen brengen, die prachtige worstslim. En dit jaar is het uitgebreid met, pakken we die zelf jongens, kom eens even. Kom eens even. Echt. Want we kopen ook niet of zo, maar we willen wel even laten zien wat we hebben. Weet ik zeggen. Ja? Oh. Kijk. Ballonnen. Ja. Ja. Die doen we weer mee. Dus. Heel respect met zijn Clara. Kom je ook die worst aanbieden. En die moet je dan aan de arme mensen in Velden brengen. Op Hasselij. Ja. Ook de burgemeester deze al op zit te wachten, want ja, dat is echt niet. Dus, hoe gaat het? Job, loop ons binnen. We schreeuwen ervoor. Als er een mekkel in het mug het, dan vraag ik me wel eens plisje om de poort te hijsen. Hoe gaat het? Ja. Welkom in Velden. Fijn dat je de barre, ongelooflijke barre tocht weer overleefd hebt. Ik heb één vraag. Is het beer dit jaar op? Vuilense en Vuilensinnen. Ik denk dat vanmorgen half Velden bij een sloop en de rest van Velden waar een kwartier naar een Venlo om mee te lopen naar hun eigen dorp. En waarom is dat? Waarom? Ze willen toch wel een keer de Venlose humor ondervinden, de Venlose gezelligheid, dat Beerhoed Helmond op het Wiesel, maar vooral ook om te zien wat de Venloneer van u vergeet om de worst heen naartoe te komen. De worst aan te Beek, ik heb het nou al verteld, hoe het gaat. Geen möcht die dadelijk verdelen onder de armen, niet onder de arm, maar onder de armen. Ja, als je dat nodig hebt. Kijk, in Venlo is een hoogheid nooit arm. Ja. Maar we zien natuurlijk erg groot weer en ook het is gewoon tof dat we heen zien. En zo meteen gaan we in de tent een feestje bouwen. Ja, dames en heren, we begonnen. Einde keer met z'n allen voor gedaan voor alle wouzinnen, onze prinsje op ten eerste met zijn adjudanten Jimmy en Rens, zijn stoelhekeloor, voor alle kusmoelen te ontvangen. Ze hebben er zin in, sterker nog, ze verheugen zich er zelfs op. Speciaal voor Och en speciaal voor Herren, omdat je hier ziet en een geweldige Veldense dreeklap. Dan gaan we weer 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hallo, hier loopt nog één. Kunnen ze allemaal weer? Adjudanten horen! Ja, dan mogen ze zelf kiezen. Mag ik ook? Zeker. Waar wil je hem graag Waar wil jij hem graag? Op deze bank. Ja. Oh, die is heel mooi. Ik kan hem zelf niet zien. Oh, weet je?
Als ik is weer de huisje boer en de gouden broelof komt. In de gouden molenstier, vlak bij de